Ook voor het wegenonderhoud krijgen we elk jaar incidenteel geld. En daar zijn we over in gesprek naar de toekomst toe met BZK, met de ministeries in Nederland, om niet meer incidenteel geld te krijgen, maar structureel geld. Zodat we onze zaken structureel op orde kunnen krijgen. We krijgen nu nog veel incidenteel geld. Het is erg veel. En dat gaat over veel geld voor Best for Kids bijvoorbeeld. Dat is ook een grote investering. Of grote uitgaven, elk jaar incidenteel geld voor krijgen. Ook dat willen we graag structureel gaan ontvangen. Dat is wat betreft de bijzondere uitkeringen. Lokale heffingen, daar hebben we het over de toeristenbelasting, dan hebben we het over grondbelasting, erfpacht, opcenten voor de vastgoedbelasting. Daar valt op te merken dat we de begroting netjes hebben gehaald afgelopen jaar. Als je kijkt naar 2020 hebben we 3 miljoen meer ontvangen dan wat we in 2020 hebben verantwoord. Dus daar zit een mooie stijgende lijn in. Wat we in de jaarrekening nu ook voor het eerst wat verder hebben uitgewerkt, is dat we financiën, dat is één ding van de jaarrekening, maar het beleidsmatig verantwoorden wat er het afgelopen jaar van 2021 is uitgevoerd, heeft heel veel aandacht in deze jaarrekening gekregen. Dus beleidsmatig lichten we toe wat we het afgelopen jaar gedaan hebben. Dan gaat het in woorden, dan gaat het over de prestaties die geleverd zijn. Dan nog 2 punten. Ik bespaar even helemaal de inhoud. Het punt van ratio weerstandsvermogen. Maar ik wil daar toch iets over zeggen. Want dat zegt iets over de gezondheid van onze financiën. En die ratio van 2 houdt in dat we elk jaar, 2 keer in het jaar gaan we kijken. Wat zijn onze risico's van het OLB? En hebben we genoeg geld om die risico's, als die zich voordoen, om die op te vangen? Daarvan stellen we nu dat we 2 keer onze risico's op kunnen vangen. Dus dat kengetal betekent dat we een gezonde financiële huishouding hebben op dat punt. Kunnen we op langere termijn voldoen aan onze verplichtingen? Dat ziet er bij ons ook netjes uit. Dat is helemaal gemiddeld, zoals alle Nederlandse gemeenten, zit dat zo rond de 40%, die solvabiliteit. Bespaar met de techniek, maar het wil wel zeggen dat we op dat punt ook onze financiële huishouding op niveau gezond hebben.